En het is 1, 2 en 3 oktober. En vandaag toch wel echt de dag waar het allemaal om draait. 3 oktober, hier op de Garenmarkt gaat het goed los. We hebben net een silent disco gehad. En daar zag ik toch een mevrouw losgaan. Met een microfoon. Met een koptelefoon natuurlijk op haar hoofd. En op haar shirt stond Lijp van Leiden. Mevrouw, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het met u? Goed hoor, beetje warm. Ja, u heeft een shirt aan met Lijp van Leiden erop. Waarom Lijp van Leiden? Nou, je moet op de eerste plaats niet zeggen Lijp van Leiden. Klinkt veel te braaf natuurlijk. Lijp van Leiden. Hoe moet het wel? Lijp van Leiden, moet je eigenlijk zeggen. Lijp van Leiden? Lijp van Leiden. Oké, en hoe lang woont u al in Leiden eigenlijk? Niet. Niet? Nee, eigenlijk niet. Maar u heeft dan wel dat shirt aan? Ja, ik ben wel erg gek van Leiden. Ja, en waarom dan? Omdat ik Leids bloed heb, denk ik. Dus ik voel me Leid. Ik woon in Leiderdorp, ik kom uit Zoeterwoude, maar ik ben Leid. Dus deze 1, 2 en 3 oktober bent u alle dagen te vinden? Ja, absoluut. En wat heeft u allemaal al gedaan deze dagen? Ik ben gisteren natuurlijk naar de tap toe geweest, lekker geborreld. En vanmorgen Urvijlje met 3 L'en, volgens goed Leids gebruik. Urvijlje, ja, Urvijlje. En met de Leidse R natuurlijk. Ja, natuurlijk. En naar de koraal en naar de herdenkingsdienst. En daarna hier naartoe. Kijk, een vol programma. En de uurtjes die zijn nog niet afgelopen vandaag. Wat gaat u straks nog doen? Ik denk dat ik gewoon lekker nog de stad in ga. En bekenden ga opzoeken en een wijntje ga drinken overal. Zoals het hoort. Klinkt als een heel sterk plan. Ja. Nou, mevrouw Lijp van Leiden, mag Lijp ik u zo even noemen? Ja hoor, dat mag wel hoor. Ik wens u nog een hele... Ja, en nu moet ik echt op mijn Leidse R gaan letten, hoor. Dat moet ik echt blijven doen nu. Ja, je kan eigenlijk niet dit programma presenteren als je geen Leidse R hebt. Dit programma, ja. Dit programma. Inderdaad. Zo is het, jochie. Nou, Cecile, hartstikke bedankt en veel plezier nog. Ja, dankjewel hoor.